Een heel goedemiddag en welkom terug bij Studio TVL. We zijn nog altijd een sportieve tour aan het opgaan en dat doen we elke dag, want we zijn heel benieuwd naar waar jij zoal graag gaat fietsen in onze prachtige provincie Limburg. En we vragen jullie heel vriendelijk om een leuke foto te maken van een plaatsje waar jij graag tot stilstand komt met je fiets of tijdens het wandelen. Je kan die foto doorsturen via de website toerismelimburg.be. Zo maak je kans sowieso op een leuke fietskaart om in de zomer mee te gaan fietsen. Maar je kan ook nog mooier in de prijzen vallen, met nog veel mooiere prijzen, dat wil ik eigenlijk zeggen. En bij mij zit Lotte Fijn, eredame van Miss Limburg 2014. Ja, Dag klopt. Lotte. Hallo. En je hebt ons ook een foto bezorgd. Ja, ik heb er eigenlijk twee bezorgd. Je hebt er twee, wel, we hebben deze uitgekozen alleszins. Kijk even mee. Dit is de foto die je hebt bezorgd. Vertel daar eens wat meer over. Ja, ik werd dus opgeroepen voor een mooiste plekje in Peer om te fietsen of te wandelen. Ja. En ik was aan het denken, de Begijnenvijvers. Daar gingen wij vroeger wel vaak wandelen en fietsen met de familie, Ja. mama, papa, met het gezinnetje. Op zondag, gezellig Dus in ja, het op zonnetje. zondag of als het dan wat sneeuwt, zoals binnenkort ook wel het geval zal zijn. Een leuke wandeling te doen. Ja. Hè. Het is heel gezellig daar en je hebt er ook een cafetariaatje. Dus. Ja. Heb je ooit geweten dat die vijver bevroren is geweest? Dat je daar kon oplopen? Of? Goh, ik weet dat ik een paar jaar geleden, toen ik nog, ja, pak 5 jaar geleden, toen ik nog wat kleiner was, ook met mijn familie ben gaan wandelen, maar nu weet ik niet heel zeker of het daar was. Maar het niet was uit. in ieder geval een bevroren vijver. En ik kan me ook nog herinneren dat daar een zwaan in vast zat. Oei. En dat wij toen ja, de hulpdiensten hebben gebeld en dat ze die daar zijn komen bevrijden. Dus die was aan de zwanenzang bezig eigenlijk. Ja, hè? daar herinner ik mij nog iets van. Maar ik durf niet te zeggen of dat ook in de Begijnenvijvers was. Maar dat is wel een heel mooi plaatsje het is natuurlijk. een heel gezellig plekje, ja. Ja. Ga je er nog altijd naartoe of is dat doorheen de tijd een beetje minder geworden? Het is minder geworden, ja. Maar mijn ouders gaan er nog wel ja, heel vaak naartoe eigenlijk. Het is ook een gezellige plek om iets te drinken, lekker bij te kletsen, om helemaal tot rust te komen. Ja, Dus... en waar ligt het ergens zo? Want ik ken alleen het centrum van Peer en dan houdt Ja, het je op. hebt het centrum, het is eigenlijk meer tegen de kant van Weegmaal en Hechtel. Oké, dus die nog eens- kanten, ja. Ja, leuk hè? Ja, absoluut. Ga je vaak fietsen eigenlijk, losstaande van de Begijnenvijver? In de zomer meer. Zo, nu tegen de winter is dat uiteraard wat minder. En sinds ik mijn rijbewijs heb, is dat ook wat minder. Inderdaad, dat was bij mij ook zo. Vanaf toen ga je het wel eens... Ja, maar ik doe dat wel eens af en toe graag. Zeker in de zomer, zoals een picknickje. Ja. Als het mooi weer is dat Romantisch wel ook, hè? plezant. Ja, absoluut. Toch? Ja. Hè, samen met de fiets. Zeg, nu uiteindelijk neem ik aan dat je ook wel aan je fysiek moet werken, nu je nog altijd in de running bent voor Miss België 2014. Ja, het is Ben je niet veel aan slecht het om hier sporten even te en zo? zitten. Goh, Of met heb je dat echt niet nodig? sport ben ik eigenlijk niet zo vaak bezig. Ik ga wel eens heel af en toe naar de fitness en zo, maar ik doe het niet als hobby. Het is eigenlijk echt puur omdat het moet voor de lijn bij te houden. Dus fitnessen en lopen of zo, dat heb je allemaal niet nodig eigenlijk. Want let je veel op je eten? Goh, eigenlijk niet. Ik zou dat misschien wel meer moeten doen. Heb je maar... veel? Nee man. Ja, nee, maar... Wordt dat gezegd zo van, Lotte, nu Goh. moet je toch iets aan je gewicht gaan doen? Nee, eigenlijk niet. Nee. Het gaat nog. Maar trek je dat aan wat mensen zeggen zo? Nee, absoluut niet. Je moet je eigen ding doen en ik hou ook van eten, uiteten, dessertjes, dus moet kunnen, Wat is vind het ik. lievelingsdessert van Lotte Feijen? Goh, wat is mijn Waar lievelingsdessert? kunnen ze jou voor wakker maken? Goh, ik heb wel graag crème brûlée. Ja, absoluut. Is dat een dikmaker? Ja, ik denk het wel. Hè. Welke dessert niet? Misschien een beetje combineren met fruit, Ja. compenseert een beetje, maar ja. Toch oppassen. Ja, absoluut. Heb je bepaalde andere voorbereidingen die je neemt voor Miss België? Ja, we zijn volop bezig. Het is heel druk op het moment. Bijvoorbeeld zondag hebben we catwalk voor Bobo Tremolo. Ja. En we hebben daar vorige week hebben we een catwalk training gekregen bij Caroline Bis. Dat is ook een officiële sponsor Ja. van Miss België. Dus hopelijk gaat alles goed zijn. Zo van die dingen waar we ons op voorbereiden, ook voor de finale show op 11 Ja. januari. 11 januari gaat dat plaatsvinden. Ja, in de pannen. En ik was daar straks aan het tanken en toen zag ik een affiche van jou hangen. Hoe kunnen mensen stemmen? Ja, de mensen kunnen stemmen als ze dat willen, uiteraard. Uiteraard. SMS MB15 naar MB15. MB15, ja, dat is mijn nummer, naar 6665. 6665. Nu, er zijn nog andere Limburgse kandidaten die deelnemen. Ja, we zijn in totaal met 4 meisjes van Limburg. En waar kunnen mensen hun nummers terugvinden? Ik denk op Facebook kunnen ze hen ook volgen. Ja. Dat is Valeria Broggio, Laurence Lange en Laura Antonacci. Oké. Met z'n vieren naar Miss België. Ja, absoluut. En dan zijn we heel benieuwd wat dat 11 januari gaat geven. Hè? Ja, daar zijn we allemaal heel benieuwd naar. Voilà, ik wens jou alleszins heel veel succes. Maak onze succeswensen van het Studio TVL ook over aan de rest van de dames.
Dat zal ik zeker doen. En hopelijk tot de volgende keer. Hè. Ja, dankjewel. Lotte, fijn. Nu, mocht je zelf een leuke foto hebben die je ons wil doorsturen, doe dat dan zeker. toerismelimburg.be. En wie weet zit je binnenkort wel hier naast mij op de fiets en kunnen we gezellig fietsen, denk ik dan maar. Goed.